Hallo Parkstad, ik ben Erwin, ik ben in Heerlen en ik ben bij Alfons de Orgelman. En hier staat hij met een klein orgeltje en daar gaat hij nu aan draaien. Dat gaan we eens even bekijken. Kijk, daar gaat hij. En hoe zwaar is dit nou? Dat mag je zelf proberen hoor. Het is toch zwaar. Een kind van 9 jaar kan eraan rijden. Een kind van 9 kan dan draaien. Nou, dan wil ik het wel eens proberen. Ik ben 23, dus dat moet lukken dan. Je moet Hoor. wel het tempo houden, hè. Ik moet het tempo houden. Ja, ik wil me best wel doen. Kijk, ik ga hem even stoppen. Dus kijk hoe zwaar het is. Ik ga het proberen. Hoe zwaar het is tegenover een grote. Dit is nou een kleine, hè. En dan moet je je voorstellen hoe een grote draait. Dit is een kleintje, daar ga ik. Iets zo draaien. Iets sneller. Zie je? Oh, ja. Als je dit de hele dag moet doen, dan... Dus, Doordraaien, je moet wel doordraaien. Ja. Tempo, hè. Oh. Dus, inderdaad, een zwaar beroep, mensen. Daar kun je best wat meer geld voor geven dan 1 eurocent op straat. Nou, Alfons. Kijk. Hoe lang duurt het liedje nou? Oh. Er liggen een luchtbalk in, van hier tot daar. Als je daar aan draait, er liggen grote kruggers in. Dit orgel draait met 40 graden nog. 42 graden draait het orgel. De meeste orgels liggen met 30, 35 graden stil. Ik draai hier in de hittegolf, heb ik hier 42 graden mee gedraaid. En dit orgel heeft de balk nog gewoon boven van. Dit is een grote balk wat hierin ligt. Maar hoe komt het dan door warmte? De zuidoostenwind gaat meestal alles kapot. En hoe komt dat dan? Waar gaat het mis door warmte? Door de warmte gaan die balken hier scheuren. Die gaan dan scheuren, weet je wel, en allemaal. En die gaan hier tussenin scheuren. Dit leer dat gaat scheuren. Hier tussenin kan je ook leer zitten. Dat gaat allemaal kapot. Dat hele orgel gaat op lucht. Mm-hmm. Zolang als dat wiel draait, daar liggen kruggers in, dan gaat dat naar de balk. Overal waar lucht in zit, dat gaat gelijk meteen vanaf die balk. Die bestuurt die bakken. Overal waar wordt er gestuurd, vanaf die balk. Daar zit gelijk lucht in. Dan komt het boek hier tussen te liggen. Want hier staat ook lucht in. Als ik dat orgel draai, staat hier overal lucht in. En overal die bakken, die trommels, die gaan openstaan. Kijk, zie dat? Kijk, er komt gelijk lucht in. Dat gaat allemaal via die kleine... Allemaal voor die bak, voor die bakken hier, en allemaal in de hoofdwinden. Dat wordt allemaal gestuurd naar die bakken. Als 2-jarig jongetje heb ik daar op de orgel gezeten. Ik ben ermee opgegroeid, van klein af aan. Ik was vroeger 8 jaar, moest ik boeken leggen met een draaiorgel. 12 jaar was ik van school af. Moest ik mee met de orgel, moest boeken leggen. Met 16 jaar kreeg ik potje in handen. En we komen een gezin van 12 kinderen. Dus met 18 jaar, 20 jaar had ik zelf een orgel. Ik ben er nog 25 jaar zelfstandig mee begonnen. Ik vind het eigenlijk jammer, het zit gewoon in mijn hart. Je staat op straat, er geven mensen die geven je 1 eurocent of ze geven een muntje, een muntkarretje van zo'n winkelwagentje geven ze dat. Of ze geven geruimd geld. Als je de laatste tijd 40, 50 euro ophalen op een dag is te veel. Ik ben al 32 jaar ben ik toen begonnen met de vrouw toen. Vakanties kan je niet. Je kan alleen, met de kinderen ben ik ook nergens naartoe kunnen gaan. Het is alleen maar draaien. Ik ben ermee opgegroeid. Ik speel accordeon, want ik heb ook muziekles gehad. Het is mijn hobby, maar het is ook mijn beroep. En als ik daar niet achter kan staan, ben je nergens meer. Want kijk, want dit orgel speelt ook goed. Ga maar eens kijken wat je zo'n orgel vindt voor te spelen, vind je nergens. Maar wij doen ook alles, bruiloften, weet je wel, scheidingen, begrafenissen, we doen alles met de orgel. Hè? Wij doen ook feestjes spelen en allemaal. Is ook minder geworden. Allemaal die instellingen, wat wij hebben vroeger allemaal hebben gehad, dat is gedaan. Gehandicapten, ja, dat is allemaal bijna gedaan met de orgel. Dus vroeger had je dat veel meer.
En dan kon je dat opbrengen. En nu, de laatste 4 jaar, gaat dat bijna niet meer. Zo zwaar is dat geworden. Ja, je weet nu een beetje meer hoe een orgel werkt en ja, die orgelmensen hè, die willen ook wat geld verdienen. Dus stop eens wat vaker wat in dat potje, hè, zou ik zeggen. Je ziet ze niet voor niks vaker staan. En ja, het orgel, ik voel het komt ooit weer terug. Denk aan Sineke op het Songfestival, het was toch ook leuk. Shalali, shalala, stond ook een orgel op de achtergrond. Hey, hè? Ik ga er vandoor, tot de volgende week.